Hi, leuk dat je kijkt. Ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. En dan met name over een aantal analistenfirma's die toch een analyse hebben gedaan die opvalt. En die analistenfirma's, het zijn er meerdere die dat nu hebben gedaan, die hebben aangegeven dat het punt waarop het Russische leger breekt eraan zit te komen. Ja, en dan zeg ik misschien wel van ja, dat heb ik al zo vaak gehoord. Ja, dat is zo. Het punt is, zo'n breekpunt zie je heel moeilijk aankomen. Want de Russen willen dat natuurlijk uiteindelijk niet duidelijk hebben. Die weten dat misschien zelf ook niet. Maar je hebt een aantal indicatoren waaraan je kan zien van ja, je gaat toch richting dat punt. Het punt is alleen, en dat maakt het zo lastig, je weet pas dat het zover is als het zover is. Je kan wel een aantal indicaties hebben van nou, het ziet er wel slecht uit. En dat is per leger anders. En het Russische leger kan heel veel hebben. Maar dan toch zie je dingen die je zegt, ja, de command structure, de manier waarop bevel wordt doorgegeven, de manier waarop er aangevallen wordt, de methode waarop aangevallen wordt, de middelen waarmee ze aanvallen, al dat soort zaken geven aan hoe een leger ervoor staat. En dat geeft aan, al dat gebeuren, dat het Russische leger er niet goed voor staat. Het gaat zelfs heel slecht. Maar dat betekent niet dat ze al breken. Dus dat is ook het punt. Je kan wel aangeven, ja, het lijkt het punt te komen dat ze dat gaan doen, maar het moet nog maar wel komen. Nou, en wat Poetin doet, is dat hij alles op alles blijft zetten. In de hoop dat Oekraïne eerder breekt dan Rusland. En voor Poetin is het van levensbehoud. Want als hij moet toegeven dat hij die oorlog verloren heeft, ja, dan heb je grote kans dat het einde van zijn leven betekent. Dus voor hem is het echt zaak dat ze alles op alles zetten. En hij echt probeert Oekraïne eerder te breken dan dat de Russen breken. Ja, en daar ziet het niet naar uit dat hem dat gaat lukken. Alleen wanneer is het dan voldoende voor het Russische leger? Want wat ik al zei, die kunnen heel veel hebben. Er is geen ander leger in de wereld, denk ik, wat zoveel leed aan zichzelf heeft te wijten en dat pikt dan dat het Russische leger dat heeft. Zo'n 1000 tot 1100 man per dag die uitgeschakeld worden. Aanvallen, ook op het moment dat je op krukken loopt, je moet toch erheen. En toch doen ze het. Er is op een of andere manier zoveel druk op die soldaten dat ze dat doen en ze kunnen zich niet goed organiseren om daar wat tegen te doen. Soms zie je een peloton wat tegen is, soms een paar soldaten en die worden zeer wreed behandeld en dan laten ze het wel. Want ze weten, als ik niet aanval ben ik ook dood. Nou, en dat pikken ze en dat is nog steeds zo. Dan is dus de vraag, wanneer stopt dat? Wanneer is er zo'n onvrede bij die soldaten dat ze dat niet meer willen? En ja, dan heb je dus het punt dat Rusland geen echt leger meer heeft. En dat klinkt gek, maar het echte leger van Rusland, waarmee ze dus binnenvielen in 2022, is weg. Die soldaten zijn grotendeels omgekomen of al uit het leger omdat ze invalide zijn. Wat je nu hebt, zijn eigenlijk gewoon mensen die van straat geplukt zijn of uit de gevangenis gehaald zijn en nu een legeruniform aan hebben. Dat is geen echt georganiseerd leger. Dat zie je dus terug in die aanvallen van de Russen, want die zijn zeer simpel van opzet. Dat is een kwestie van, jij rent daarheen totdat je het niet meer kan en dan blijf je daar. Kom je terug, dan schieten we je dood. Nou, dat zijn heel simpele aanvallen, maar die zijn zeer verkwistend. Maar ook ongelooflijk moeilijk om tegen te houden, want die mannen blijven doorlopen totdat je ze doodschiet. En ja, dat maakt dus dat die Oekraïners er moeilijk mee hebben, want ja, je wil zelf, als Oekraïns leger, wil je intact blijven. Dus je moet dan wel terug, daarom geven ze zoveel terreinprijs. Normaal zou een leger zo niet werken. Je wil je soldaten niet kwijt. Alleen, ja, Rusland is de soldaten al kwijt. Dit zijn gewoon mensen die ze van straat geplukt hebben en ze een geweer hebben gegeven en ren maar. Die zijn niet zoveel waard, hoe lullig dat ook klinkt. Die hebben geen opleiding tot soldaat en doen maar één ding. Dat is met het geweer die kant op rennen en kijken hoe ver ze komen. En achter hun komen anderen aan en zo verover je dus grondgebied.
Dat maakt dus die analyse ook zo moeilijk. Want eigenlijk is het leger van de Russen al verslagen. Maar dat zijn ze niet, omdat ze nog steeds mensen van straat kunnen plukken om dus die aanvallen te doen. Wanneer stopt dat? Wanneer zegt de samenleving, dit willen we niet meer? Nou, en ook dan geldt, er is eigenlijk geen echte samenleving. Er is wel een samenleving in Rusland, maar niet dat je zegt van wij gaan ons organiseren en zeggen wij willen dit niet langer. In het Russische gebeuren is het zo dat die verdeel en heers heel goed werkt. En op dit moment is het nog steeds zo dat het Russische deel van de bevolking, dus echt de Russen, die worden nog amper ingezet. En de andere volkeren, die veel verder weg liggen van Oekraïne, die worden ingezet. Die worden onder druk gezet om maar mensen te leveren. Ook dat is een strategie van Poetin, want hij wil de Russische Federatie Russificeren. Steeds minder federatievolkeren en steeds meer Russen. Dus deze oorlog is ook genocide richting de eigen bevolking van de federatie. Want je hebt Rusland en je hebt de federatie, die bestaat uit heel veel andere volkeren die in Rusland leven. We noemen het nou wel Rusland, maar het zijn eigenlijk heel veel landen en volkeren binnen één land. En ja, dat vergeten we wel eens, maar Rusland is natuurlijk een koloniale macht. Europa heeft zijn koloniën moeten afgeven. Daar hebben we Afrika en Indonesië voor ons. En die hebben gezegd, nou daar stoppen we mee. Rusland niet, die is gewoon gebleven. Omdat die Russen, die hebben alleen maar hun buren iedere keer gekoloniseerd. Dat is een tegenslag geweest in 1991, toen de Baltische Staten en Oost-Europa verloren gingen. Maar voor de rest is het nog steeds een koloniale macht gebleven. Als enige in feite. Ja, misschien China ook wel een beetje. Maar Rusland overduidelijk. En wat Rusland nu wil, is weer vergroting van de koloniale macht. Dat is waar ze mee bezig zijn. En dat is niet veranderd. Dus het is eigenlijk een heel ouderwets concept wat ze nog steeds doen. En ze willen dus het Russische deel van die federatie willen ze dus ontzien om in feite echt meer een één Rusland te maken. Dus die strategie is er nog steeds. Poetin zou dus nog kunnen putten uit het Russische deel. Maar als hij dat doet, dan heb je dus wel kans dat het volk in opstand komt. Want waar is Rusland sterk? Dat is in Moskou en Sint-Petersburg. Nou, daar wordt dus niemand weggetrokken. Het Russische deel van Rusland wordt amper geraakt voor wat betreft mensen die weggetrokken worden. De andere delen van Rusland wel. Maar ja, dat zien de Russen zelf niet. Want wat zal het hun uitmaken als achter de Oeral daar een staat echt zijn mensen kwijtraakt en dat daar mensen ontevreden zijn? Daar heeft geen impact in Moskou. Dus dat speelt even mee. Maar goed, dan heb je dus het leger van Rusland. En ja, dat draait in feite nog op munitie uit Noord-Korea, uit drones die ontwikkeld zijn of zelfs deels komen uit Iran. Ja, en dan wat ze nog aan eigen productie hebben. Maar die eigen productie die staat onder druk. En we hebben nu deze week gehoord over de aanvallen met drones en raketten van de Russen op Kiev en andere steden in Oekraïne. Maar tegelijkertijd is de afgelopen 2 weken is het zo geweest dat er meer dan 2000 drones van Oekraïne Rusland in zijn gevlogen. Daar horen wij in Nederland op het journaal niets over. Dus het is niet zo dat Oekraïne alleen maar slachtoffer is. Het punt is, Rusland schiet die drones en raketten af op burgerdoelen. Puur een terreur uitoefenen. Dat komt in het journaal. Oekraïne stuurt het juist af op de economie en het militaire apparaat. Dus je ziet dat militaire apparaat verzwakt raken. Alleen dat duurt dus heel lang voordat het breekpunt er is. En dat is met name verschoven dankzij de enorme hulp uit Noord-Korea. Want zonder die hulp was Rusland al eigenlijk gedwongen geweest om de oorlog te stoppen. Dus zo belangrijk is Noord-Korea voor Rusland. Ook nu, want de Noord-Koreanen blijven dan in Rusland zelf en de Russen kunnen dan soldaten vrijmaken om bij Sumy weer een aanval in te zetten. En dat kunnen ze nog steeds, want die aanvallen die zijn met name gewoon soldaten die naar het front toe rennen. En die hebben steeds minder hulp van gevechtsvoertuigen, van tanks, want die zijn er bijna niet meer.
Ja, bijna is dan relatief, want Rusland heeft misschien nog wel enkele duizenden tanks in het totaal. Maar die begon met zoveel meer. En ja, je ziet nu dus dat bij een aanval, ja, dan is er af en toe nog een tank bij. En er zijn wat gevechtsvoertuigen. Maar in feite zou dat de basis van je gebeuren moeten zijn. En nu is het dat ze er ja, toch nog wat bij doen. Maar dan met name aanvallen gewoon lopen of met motoren of met van die golfkarretjes uit China. Ja, dat is niet effectief in die zin, ja, het werkt wel voor ze, want ze veroveren grond, maar het kost ongelooflijk veel soldaten, want die zijn hartstikke kwetsbaar op die motoren. Zo kan bijvoorbeeld een Oekraïne niet werken. Er is nu 1 eenheid in Oekraïne die het dus nu aan het oefenen is om dat te doen. Ja, en eigenlijk zeggen ze van dat is zo'n specifieke situatie waarin je dat kan gebruiken. Want een gewone aanval met motoren, ja, dat zou gekke werk zijn, want ze komen bijna allemaal om. En ja, dan moet je wel een heel speciaal punt hebben dat je zegt, en nu moeten we met motoren aanvallen en even snel bijvoorbeeld een stad inrijden en dan snel dan binnenrijden, je motor laten liggen en in huizen je zaak verschansen. En dan heb je een mogelijke kans. Maar als je gewoon over een veld met motoren aanvalt, dan ben je ongelooflijk kwetsbaar. Dat haal je in feite gewoon niet. Nou, dan dus het punt, wanneer gaat dan dat Russische leger omvallen of uiteenvallen? Ik weet het niet. Die analisten hebben gelijk. Het punt zit eraan te komen. Maar dat kan nog best wel meer dan een jaar gaan duren als het al gebeurt tijdens de oorlog. Want je hebt ook kans op het moment dat die Russen zien dat het heel slecht gaat, dat ze die deal willen hebben, dat ze de wapenstilstand willen, want dan kunnen ze zonder dat het zichtbaar is, er toch nog uitkomen. Dus de wil van Rusland om te onderhandelen zal aangeven hoe dichtbij dat breekpunt is. Op het moment dat Poetin zegt, ja, ik wil wel onderhandelen en ik ben ook bereid om wel wat toe te geven, dan weet je dat het breekpunt heel dichtbij is. Ja, dat zou dan eigenlijk het punt moeten zijn waarop Oekraïne zegt, en nu vallen we aan. En ook Rusland weet dat. Vandaar dat ze ook dat punt dus zo lang mogelijk zullen uitstellen. Want dit is een oorlog. En in een oorlog zijn er geen of bijna geen regels. Je gaat elkaar te lijf op leven en dood. En dat betekent dus op leven en dood. Ja, en dat missen wij wel eens hier in Nederland. Zo van, hoe zit het dan precies van, ja, je hebt toch afspraken met elkaar? Hé, het is oorlog. En de Russen maken heel duidelijk dat daar geen enkele regel voor geldt. Het doodschieten van krijgsgevangenen, het aanvallen van burgerdoelen, de Russen zitten helemaal nergens mee. Ondanks verdragen die zeggen van dat mag niet, ze doen het toch. Wat wil je er tegen doen? Het is oorlog, schiet ze dan maar neer. Nou, dat is Oekraïne mee bezig. En ik hoop van harte dat het lukt en dat Oekraïne uiteindelijk mag vieren dat ze weer helemaal vrij zijn en dat ze al hun land terug hebben gekregen. Rusland is als federatie groot zat. Die hebben Oekraïne echt niet nodig. En Oekraïne verdient het om weer gewoon een zelfstandig land te zijn, inclusief de Donbass, inclusief de Krim. Mijn mening, en ik denk dat het ook haalbaar kan zijn. Het is alleen de vraag, ja, via welke weg? Is dat via de militaire weg of is het via de politieke weg? Ook Finland heeft ooit in 1945 een deel van haar land moeten inleveren aan Rusland. Dat hebben ze nooit teruggekregen. Ja, die kans loop je nu ook. Finland zal misschien op het moment dat Rusland ooit heel erg zwak is, dat verloren gegaane land terugeisen. Ja, ik kan me dat indenken, maar dat duurt soms heel lang. Het ijzeren gordijn heeft ook heel lang geduurd voordat dat viel. En ja, hoeveel geduld heb je om dat te krijgen? Ik verwacht dat Oekraïne ooit weer gewoon Oekraïne zal zijn. Maar is dat over een jaar of is dat over 20 jaar? Daar durf ik geen voorspelling op te doen. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan. Druk ook op het belletje, krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl, schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!